In Nederland staat een boom met misschien wel magische eigenschappen. Op landgoed Ten Vorsel, even ten zuiden van Bladel, dicht bij de Belgische grens, staat een mooie beuk van ongeveer 130 jaar oud op de rand van een groot bos waar vroeger slechts woeste gronden waren. Het is niet zomaar een boom. Als je hem ziet, weet je meteen dat er iets speciaals aan is. De takken van de boom groeien heel grillig en het lijkt alsof de wortels niet goed de bodem in kunnen groeien. Alsof iets onder de boom dat verhindert. Het is dan ook een boom met een verhaal. Een oud verhaal over de strijd tussen goed en kwaad. Het verhaal van de heksenboom. Het is een verhaal wat lang geleden, op de lange winteravonden, al van vader op zoon werd doorverteld in de oude kleine boerderijtjes in deze streek. Zonder televisie of andere schermen was er niet veel ander vermaak. Het gaat om het verhaal van Zwarte Kaat. Zij was de angstaanjagende leidster van een beruchte rovers- en smokkelaarsbende die de Brabantse kempen onveilig maakte. Door haar lange ravenzwarte haren, spichtige haviksneus en kleine zwarte kraaienogen dacht men dat ze een heks was. Op een dag ontvoert ze een kind, omdat ze gelooft dat dit haar bende geluk zal brengen. Maar na jaren laat het geluk haar in de steek en wordt ze gepakt en gestraft. Er wordt gezegd dat deze heksenboom haar laatste rustplaats markeert. De belangrijkste plaatsen uit het verhaal, zoals de abdij van Possel, bestaan nog steeds. De combinatie van die mooie boom en dat enge verhaal zorgt ervoor dat er al bijna 50 jaar schoolgroepen uit de grotere steden in Nederland hun kamp houden in een van de kamphuizen op Ten Vorsel, waarbij de stadskinderen, onder andere door de heksenboom, vaak voor het eerst kennis maken met de natuur. Daarbij wordt zowel bij de open haard als bij de boom het verhaal doorverteld en de mystiek rond de boom levend gehouden. En als je goed luistert, hoor je af en toe de echo van de ijzingwekkende lach van Zwarte Kaat nog door de bossen van Ten Vorsel. De afgelopen decennia lukt het de boom zelfs om kinderen hun iPad of smartphone uit te laten zetten en naar buiten te laten gaan. Het bos in, op avontuur met dat oude verhaal en op ontdekkingstocht naar die bijzondere boom. Het lijkt wel magie. Kom zelf maar kijken als je durft.